Pieter, Pepijn is jouw vaste petstrainer. Hoe belangrijk is dat voor een sporter zoals jij, voor een vechter? Dat is een superbelangrijk onderdeel van mijn trainingskamp. Hij doet de punch op de i zetten, kijkt of mijn handen goed hoog zijn, de technieken doornemen die hij tijdens de wedstrijd gaat doen. Hij doet ook de tegenstander goed doornemen, wat iedereen in mijn team dat ook doet. En dan gaan ze samen zitten en dan bespreken wat de tegenstander veel doet, wat zijn zwakke plek zijn, wat zijn sterke punten zijn. En dat doet hij dan, het staande gedeelte pakt hij dan aan voor de gameplan. Wat maakt iemand een goede petstrainer? Kennis, ervaring, maar ook niet bang te zijn om mee te groeien met de sport. De sport groeit dagelijks. Je ziet ook aan de resultaten en aan de manier hoe vechters vechten. Het wordt steeds beter, het wordt steeds geavanceerder, het wordt steeds slimmer vooral. En daar vind ik dat een petspeler, net als ons allemaal, daarmee groeit. En dat doet hij. Mijn petstrainer doet dat als de beste, vind ik persoonlijk. Heb je ook een speciale band met hem, als je zoveel met hem traint? Ja, Pepijn was mijn eerste MMA-trainer. Hij heeft mij echt de kneepjes van het vak geleerd op het MMA-gebied. En hij heeft mij ook opgevangen toen ik vanuit het Thai-boksen overstapte naar het MMA. En hij was de eerste die echt in mij geloofde, samen met mijn sponsor Sporten Fight Shop. Die waren samen met hem de eerste die in mij geloofde. Ja, helpt hij ook mentaal? Ja, vooral. Ja. Goed, hij is een echte Bredana, recht door zee. Zegt waar het op staat. Als je hard traint, zegt dat je hard traint. Als je slecht traint, wat ik nooit doe gelukkig. zegt dat je het goed doet. Of slecht doet bedoel ik. Dus ik vind het is mijn maat, het is mijn trainingspartner. Het is onderdeel van het team. Ik zou niet zonder hem willen en kunnen.